Fabian, Yes. ik heb hier iets in de box. Oké. En dan ga ik je laten zien hoe het allemaal voor mij is begonnen. Weet je hoe dit heet? Ik zou zeggen balletschoentjes. Juist, dat zijn de slappe balletschoentjes. Oh, dat heb ik het goed. Slap, omdat je ze kan vouwen. Zie je dat? Ja, ja, ja. Kijk wat ik ermee doe. En je moet natuurlijk eerst goed je tenen kunnen lang maken. Ja. Voordat je dus in die schoen gaat. En dan heb je een, laten we zeggen, een pluimpje verdiend. Dan ben je in een hogere klas. En dan mag je daar oefenen om deze schoen helemaal te kunnen vouwen. Klopt. Dan krijg je een puntvoet. Maar die puntvoet is heel erg belangrijk om te kweken, omdat je later op die punt moet gaan blijven zweven. Dus vandaar dat ze dat doen. Toen wij jong waren, allemaal hier in Suriname, toen we les kregen, dan was dit van leer. Nu is het zo zacht gemaakt voor de meisjes. En de jongens dat ze makkelijk kunnen vouwen, weet je. Maar toen moest je echt hard gaan duwen om het leer dus eigenlijk te kunnen vouwen. Maar daardoor gaan je tenen harder werken. Het is niet direct makkelijk. Of je hebt die voet die al zo staat, of je moet harder werken om erin te gaan. Dus dat is het. Dus het balletschoentje is eigenlijk iets waarnaar een kind altijd opziet. Van als ik mijn best doe, als ik 3, 4, 5 ben, dan kan ik nou naar balletschoentje gaan. En voor mij was dat dus natuurlijk ook het begin. En ik heb al mijn jaren op een balletschoen gedanst. En als ik les geef, dans ik ook nog steeds. Dus als men zegt, ja, u danst niet meer. Ik dans nog steeds, want ik geef nog les. This is another Supreme production. Supreme TV. To entertain, to inform, to inspire.